Een angstbeeld voor een soort mensen, een haai die er niet opdoekt voor een groot vol stroom. Wat valt daar? De vlektegeleerde haai is net gevaarlijk voor mensen. De haaiensoort had het vooral op krabben en schelpbisten versjoen. Krabben zitten er meer dan genoeg hier in de Waddenzee en qua schelpdieren heeft hij waarschijnlijk ook niks te klagen. Ze worden op de een of andere manier hier naartoe gelokt. Dus ik denk niet dat het gevolgen heeft voor andere dieren. Die zullen niet verdwijnen? Die zullen niet verdwijnen. Nee, absoluut niet. Rond de jaren 60 zitten er vlektehaaien in de Waardzee, maar door de ontaasting van haar leefgebied binnen ze verdwenen. Uit een trog doeken de worens orenhaaiensoorten in de Waardzee op. We hebben van de week één gevangen. Eén liedsten hebben we gevangen en verder, nee. Hebben we eigenlijk kregen we nooit geen haaitjes erin. Aan de boten kan wel eens een keer, maar aan de binnen kan niet. Dus we hebben nu al een heel soort vlektegeleerde haaien in het water in Ceylon om. De verwachting is dat ze maar 100 ton naar de Waardzee loeken zullen. Voor het ecosysteem hebben van vroeger uit deze haaien hier ook rondgezwommen. En door een aantal factoren zijn die haaien verdwenen. Dus als we het hebben over het mooier maken, het rijker maken van de Waddenzee, dan is dit gewoon een aanwinst. Als ze nou zo zeggen, zien hier dat er honderden of 500 zijn, nee, dat geloof ik eigenlijk niet. Hoe het correct komt dat de vlektehaai nou weer naar het noorden waarom komt, is net bekend. Mogelijk had het te krijgen met het wetter dat heel tijd warmer wordt.